Het kantoor van directeur Wim Noorman van Eurotech lijkt wel dat van een topsporter. Met jaren ervaring in bijvoorbeeld de autoracerij heeft Noorman genoeg kennis in huis om een bobslee van wereldniveau te bouwen. En dat blijkt, want afgelopen weekend haalden de Nederlandse mannen met zowel de 2- als de 4-mansbob een Olympische nominatie. Waardoor deelname aan de winterspelen al zo goed als zeker is. De motivatie van de Venlose ondernemer om in het bobsleeën te stappen is in één regel samen te vatten. Wij wouden gewoon naar de winterspelen. Motivatie is één ding, voor Noorman is ondernemen ook topsport en het bobsleeavontuur dus een grote uitdaging. Ja, dat is het bouwen van een bob die competitief is en als het kan nog iets beter. En dat is ook ons doel. Dit ijzer. Ja. Even kijken waar we... Ja, normaal gesproken is een ijzer heeft een bepaalde radius aan de onderkant. Dus, deze radius. dat is die radius die je ziet, dus die moet hierin gefreesd worden. Hier wordt de radius in gefreesd. Eigenlijk is Noorman bezig met een puzzel waarbij straks alle stukjes op hun plaats moeten vallen. Ja, dus de techniek brengt Eurotech in. We hebben nu een supergoeie teammanager die al jaren een goede kennis van mij is, dat is Rintje Ritsma. Ja, de Bobsleebond die staat er volledig achter. Ja, en aan de topsporters ontbreekt het niet. Dus die jongens die nu in die bob zitten zijn echte atleten. En dus droomt de Venlose ondernemer al stiekem van een Nederlandse bobsleegeschiedenis op de winterspelen in Vancouver volgend jaar. Als we sportief verliezen, kan ik ook nog tevreden zijn, maar het doel is natuurlijk wel bij de beste 6.